Xyla-Care is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Xyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Xyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.xyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. Kijkers en luisteraars van Cultuur TV, vandaag met meneer Vriezer. En eigenlijk, meneer Vriezer, Furusan heb zijn nakondre, maar recentelijk gaan we even erop in. Maar voordat ik daarop kom, hoe gaat het met meneer Vriezer? Met mij gaat het uitstekend. Uitstekend. Okay. Ik mag niet klagen, daar zorg ik voor. Meneer Vriezer, 130.000 per maand voor DNA-leden. En er was een vergadering. En meneer Sampino bij dit hij is nu gekomen. Ja. Nog 8 andere DNA-leden zijn ook niet verschenen. En het was een hele jugu-jugu, de vergadering is ook intussen geschort. De maand, verschuiven van vergadering. Maar, if je nog waar ook aan die, particulier, word je niet uitbetaald. Nee. En per maand krijg je dus 130.000 en sowieso niet om dit uit te spoken, toch meneer Vriezer? Ja. Wat is uw mening daarover? Nou, het is, in de vorige interviews heb ik breedvoerig uitgelegd hoe desastreus ons kiesstelsel, ons huidige kiesstelsel en ons huidige regeerstelsel is. En dit is dus een duidelijk voorbeeld ervan. Wat jaar in jaar uit gebeurt. Jaar in jaar uit. Het is geen nieuw geval hoor. Het jaar in jaar uit, elke regering precies dezelfde Tom en Jerry spelletjes. Daarom noem ik onze DNA een Tom en Jerry theater, omdat er daar alleen Tom en Jerry gespeeld wordt. En ze noemen zichzelf volksvertegenwoordigers, maar ze zijn hun eigen zakvertegenwoordigers. Meer niet. Ze weten niet eens hoe het volk eruit ziet. Heb je ooit eentje op straat gezien onder het volk? Om het volk te vragen hoe zij leven, wat hun knelpunten zijn. Geen één. Ik heb ze wel gezien, maar het is echt tijdens propaganda. Ja, maar ik heb het over hun reguliere tijd. Die 5 jaar. Zie je ze niet op straat? Ze vertegenwoordigen alleen zichzelf. En hun baas. Partijleiding. Die vertegenwoordigen ze. En daarom merk je dat dus bij dit kiesstelsel en dit regeerstelsel er absoluut geen scheiding der machten kan bestaan. Want de ene macht is ondergeschikt aan die andere macht. Hoe je een scheiding der machten hebben, dan moet je toch wel van een andere planeet zijn om het te begrijpen. Begrijp je? Vandaar dus dat wij het nieuw regeerstelsel en het nieuw kiesstelsel hebben ontworpen. Dat nieuwe kiesstelsel hebben we al behandeld in een vorig interview. Dat zullen de kijkers en luisteraars binnenkort ook zien op YouTube. Dan kunnen ze zelf kijken en beoordelen, hun mening geven. Want wij gaan constant ervan uit. Wat wij maken, beschouwen wij uitsluitend als te zijn een ontwerp. Het bereikt pas perfectie wanneer iedereen erover heeft nagedacht en zijn inzichten heeft gegeven. Dan pas bereikt het perfectie. Dus wij zijn niet zo arrogant om te beweren dat wij iets geweldigs hebben gedaan. Nee, we hebben iets ontworpen. En aan dat ontwerp kan er altijd gesleuteld worden om het te perfectioneren. We hebben de basis ontworpen. Dus vandaar dat je ziet dat in dit nieuwe regeerstelsel dat wij hebben ontworpen, dit soort Tom en Jerry spelletjes absoluut niet meer voorkomen. Want wij hebben niets aan. De oppositie, die zit geloof ik met hoeveel man daar? Geloof een stuk of 16 of 17 man zitten ze daar in het parlement. Ze hebben gewoon de processielijst niet getekend.
om geen korum te verlenen. Kunnen we dat zien als... Maar die mensen krijgen wel 17 maal 130.000, hè. Kost het ons voor die flauwekul, hè. Ik bedoel, ben je door het volk gekozen om dit soort Tom en Jerry spelletjes te spelen? Maar nee, toch? Is het geen manier van de Mamotaki jazz systeem? Ja toch, ja, maar in het jazz systeem, je jazz volk. Dat doe je. Dan noem je jezelf volksvertegenwoordiger. Maar je jazz als een volk die je moet vertegenwoordigen. Wat voor flauwekul, waar zijn we mee bezig? En dit is al sinds ik mezelf ken. Vroeger hadden we een parlement. Voor dat DNA-gedoe. Dat DNA-gedoe is naar het Bouterse, naar die militairen gekomen. Maar voor die onafhankelijkheid hadden we een parlement. Ze heten toen parlementariërs. Nou heten ze DNA-leden. Zelfde flauwekul. Maar ook toen had je diezelfde Tom en Jerry spelletjes, alleen gedekter. Die deden het deftiger. Deze doen het prietpanji. Op een borsu en prazozo. Maar die deden het deftig. Maar het was hetzelfde Tom en Jerry spelletje. Ja. Meneer Fraser, we zien dat er ministeries zijn. Er zijn ministers geplaatst op bepaalde ministeries. Maar we kunnen zien dat zo'n minister geen weet van zo'n ministerie heeft. Nee. Zo gaat het werk ook niet naar behoren gedaan moet worden. Want natuurlijk, je hebt geen weet erover. Ja. En als we kijken naar volksgezondheid in dit geval. Ja. Denk je dat de heer André Misikaba volksgezondheid wel op zijn standje kan brengen? Kijk, die man is niks anders dan een, hoe noemen ze die vogel? Een voorganger in een kerk. Staat te schreeuwen op de zondag, weet je, en dan geven die mensen collecte, dan kan die lekker vrij leven. Want daar is ook. Maar, dus zo iemand, vraag hem wat zijn studie is op het gebied van volksgezondheid. Heeft hij niet. Hoe kan je minister worden van zo'n ministerie? Eigenlijk een cruciaal ministerie. Want elk mens is onderhevig aan een zorg voor zijn gezondheid. En het gaat nu al niet goed. En nu al gaat het niet goed in die zorg. Mensen moeten zelf medicijnen gaan kopen. Laatst was een kennis van mij geweest in intensive care. Die mensen hebben zelf spullen moeten gaan kopen, krijgen een recept, moeten apotheken gaan aflopen om gebruiksvoorwerpen voor de intensive care te gaan kopen. Waar zijn we mee bezig? Eentje betaalt eerste klas. Eerste klas is voor de rijke lui. Betaalt eerste klas. Krijgt geen laken, moet op plastic van het matras liggen, want hij heeft bloed laten vallen op dat laken. En wat zeggen die verpleegsters? Ja, we hebben nog geen schone lakens gehad van de wasserij. Dus je gaat op het plastic moeten liggen. Eerste klas hoor. Weet je hoeveel geld je betaalt? Is dat die service? Ik bedoel, en dan krijg je zo een misikaba of een misenkaba of hoe die man heet. Isami toch volgens mij, mise helemaal kaba. Maar goed, maar Anna zegt mooi dat big na pe bari tijdens bouwt ding taxer naar Botro Dubai. Anna zegt mooi dat die. Of vergis ik mij, of kan je net tweeling brengen. Maar volgens mij is het gevaarlijk. Volgens mij na eng. Ben lobari ta kotro Dubai Soutro. La sigro nyawe nyang. Voedselpakket uit India. Dat is te kudu. Maar we zouden Dubai worden. Gado WhatsApp. Misschien na de komst van oil en gas wel. Nee. Deze regering gaat geen koopprocent nog meemaken. Want ze denken te gaan smullen uit die pot hoor. Maar de lei, pas 2032, 35 gaan we pas 1 euro of 1 US dollar krijgen eruit. Waarom? We hebben zoveel schulden en al die schuldeisers claimen de inkomsten uit die olie. Zij willen eerst betaald worden en dan pas, wanneer zij volledig zijn betaald, dan pas kunnen we krijgen uit die oil en gas. Dus deze regeerperiode 25 tot 30 krijgen we nog niks hoor. We krijgen niks. Hoe we dan nog geen inkomsten krijgen, dan kunnen we zeggen dat IMF weer komt piepen in Suriname. Ja. Maar zo wordt ons lening. Ja.
Absoluut. Dus dat is gewoon niet belangrijk. Deze hebben bij die propaganda natuurlijk van die verkiezingen beweerd, net als Chan in 2020 ook beweerde, dat IMF no man, we gaan niet met IMF werken. Lee, na de verkiezing, Perelongo, IMF. En deze gaat ook weer daar rennen, Lukosopsa. Ook weer bij IMF, ook weer bij die Wereldbank. Dus blijven we nog steeds gebonden aan die wereldorde van die blanken. Die houden ons nog steeds in hun macht daardoor. Want die IMF, die Wereldbank, zijn werkarmen van de wereldorde om ons in die greep te houden. Dus die hele Tom en Jerry die ze lopen spelen, everybody, kijk maar wat er gaat gebeuren. Je ziet, we hebben nu al de eerste, ik heb het volk uitgelegd, hè, dat in het verkiezingsjaar je 3 oorlogen hebt. Eerste oorlog voor, tweede oorlog na die verkiezing en de derde oorlog na de inauguratie van die 2 figuren. En je ziet het, mijn woorden komen letterlijk uit. Dus ik heb het goed bestudeerd al die jaren. En dus steeds hetzelfde patroon hebben. Nu, na die inauguratie, zie je, die oorlog, die derde oorlog begint al. Een of ander Sampi-figuur, die ondermijnt het zootje al. Zie je? De oppositie ondermijnt het zootje al. Dus die oorlog is weer begonnen. Diezelfde oorlog die we om de 5 jaar steeds meemaken. Maar het kiezersvolk begrijpt het maar niet op de een of andere manier. Ik vind het maar griezelig. Ik bedoel, if was mij voor mij alade, wel eens je zou begrijpen dat ik van op boet ook. Maar dan was volgens mij naar SMD, maar je doet je naar Kondreja. Dat was wel van Bria. Grapje hoor, grapje. Maar dus, realistisch gezien, is het toch het volk die eigenlijk schuldig is aan zijn eigen ondergang. Want wij hebben, sinds 2008 hoor, hebben wij een nieuw kiesstelsel en een nieuw regeerstelsel ontworpen. We hebben het in 2010 tijdens die verkiezingen gepresenteerd. 2015 hebben we het gepresenteerd, want toen deden we mee aan die verkiezingen. Geen sterveling heeft ooit naar ons willen luisteren hoor. Ze blijven maar krampachtig vasthouden aan wat zij kennen. Zie je, dat noemen ze conservatisme. Je blijft krampachtig vasthouden aan wat jou bekend is. En je bent bang voor een vernieuwing. Dat is conservatisme. En dat krijg je veel bij mensen die onderontwikkeld zijn. Die zijn altijd geneigd een conservatief idee op na te houden van wat voor mij vertrouwd is, dat wil ik hebben. Maar wat ik niet ken, lust ik ook niet. Ja, snap je? En dan is het moeilijk om veranderingen teweeg te brengen. Want kijk, we zijn nu in 2025. En het is de derde keer dat ik dat kiesstelsel en het regeerstelsel presenteer aan het volk. Ik hoop bij God waar dat het deze keer doordringt tot het volk dat dit een totaal ander stelsel is waarbij corruptie volledig op de achtergrond, corruptie kan je nooit uitroeien, maar je kan het wel dusdanig onderdrukken dat het geen schadelijke effecten op die maatschappij meer heeft. En dit systeem zorgt daarvoor dat corruptie volledig of op een laag niveau wordt weggedrukt, zodat wij die maatschappij met z'n allen op een eerlijke manier kunnen gaan opbouwen. Daarom zie je bij het nieuw stelsel wat wij hebben, zie je een constante controle. Constante controle. Hier behoort nog de Hoge Raad, toch? Hoort er hier nog, maar het is weggevallen op de een of andere duistere manier bij het kopiëren. En daar zie je dus ook de controle. Dus alle 3 poten van de trias politica hebben een constante controle. Waardoor rancune wordt bestreden, vriendjespolitiek wordt bestreden, corruptie over het algemeen wordt bestreden. Want corruptie is een verzamelwoord eigenlijk hoor. Van handelingen die niet volgens de wetten gebeuren of niet volgens normen en waarden gebeuren. Want corruptie is een groot begrip. Maar
grotendeels wordt het onderdrukt door steeds die absolute controle. En bij dit systeem is de grootste controlerende macht het volk zelf. En het volk wordt vertegenwoordigd hier in het functioneringsinstituut. Het volk kan 5 jaar lang, middels het klachtenbureau, kan het volk 5 jaar lang zijn inzichten geven. Het volk wordt gehoord middels een onderzoek- en controledienst. Wordt het volk gehoord en verzekerd dat hun klacht ook door de regering, die regering hier absoluut daar rekening mee moet houden. Die regering kan niet aan voorbij gaan, omdat in dit regeerstelsel de regering 5 jaar lang constant, dagelijks kan je zeggen, constant verantwoordelijk verschuldigd is aan het functioneringsinstituut. Dat is de vertegenwoordiging van het volk van Suriname. Want dit is het mooie van dit systeem. Die huidige DNA heeft 2 functies. Controlerende functie en wetgevende functie. Wat is in dit nieuwe regeerstelsel gedaan? Die 2 functies zijn opgesplitst. De controlerende functie gaat rechtstreeks naar het volk. De wetgevende functie die komt hier bij het college van nationale wetgeving. Kom pot me briljeren, want mijn ogen zijn ook niet helemaal 100 hoor. Maar goed, dus het staat deftig hè, code eerlijk. Een grapje. Maar dus die regering is constant verantwoordelijk verschuldigd aan de nationale wetgeving, het college, en verantwoordelijk schuldig aan het functioneringsinstituut. En ook die vallen weer onder controle van die nationale wetgeving, het functioneringsinstituut. Zodat het functioneringsinstituut ook geen rotzooi wordt. Het wordt ook constant gecontroleerd door het college van de nationale wetgeving. Zie je hoe alles hier constant gecontroleerd wordt? Constant. Hier zie je in het nieuwe stelsel bijvoorbeeld, dat wij hier een tuchtcollege hebben. Multifunctioneel. Dat wil zeggen dat dit tuchtcollege niet alleen werkt voor de 3 machten, maar ook voor bijvoorbeeld het volk zelf. Want wanneer je een beoordeling doet van een tucht, dus iets dat niet door de burger kan, moet je het van beide kanten bekijken. Want ik als burger kan mij schuldig maken. En de overheid of het bedrijfsleven kan zich ook schuldig maken. Dus dat tuchtcollege die beoordeelt beide. Snap je? Dus daarom zie je dat we constant in het hele systeem constant niks anders dan controlesystemen hebben. Om corruptie, om die beschadiging van de nationale orde te voorkomen. Want dit stelsel is gebaseerd op 1 ding, ordening. Ordening in de ruimste zin van het woord. Zelfs elke burger wordt hierdoor dan zelfs ook geordend. Want wij hebben een heel pakket. Want bij dit nieuwe stelsel hoort er een heel pakket van nieuwe wetten. We hebben ons kapot gewerkt om dit allemaal op te stellen. Nieuwe wetten. Want bijvoorbeeld, een van die nieuwe wetten bijvoorbeeld, jij gaat niet meer op straat lopen, een cola drinken en die fles gooien op straat. Bij God, als je gesnapt wordt, krijg je een boete dat je het nooit meer van je leven doet. Want je hebt dat niet gedaan omdat je het niet beseft. Nee, je hebt het gedaan omdat je varken bent, je bent vies. Je bent vies, dus je moet schoongemaakt worden. Want je moet leren beseffen dat die fles die je daar hebt gegooid schadelijk wordt voor jouw kinderen en je kleinkinderen. Je helpt het milieu naar zijn verdoemenis. Dat moet je gaan snappen en dat gaan we je dwingen om te snappen. Want in Suriname hebben we een hekel aan wetten. Waarom? We houden van een losbandig leven. Maar dat losbandig leven moet een keer aan banden gelegd worden. We moeten gaan naar ordening.
En in het begin gaan mensen natuurlijk daartegen vechten, omdat ze jaren al, nou bijna een halve eeuw, langer dan een halve eeuw gewend zijn losbandig te leven. Dus gaat het in het begin natuurlijk heel moeilijk zijn. Mensen gaan tegenstribbelen, kwaad worden, ineens gaan vinden dat het stelsel dictatoriaal is voor ze. Omdat ordening is een heel gevoelig punt. Ordening heeft te maken met een mindset. Je mind moet je helemaal gaan resetten. En dat gaat moeilijk bij een mens. Een mens is gewend dingen te doen als hij het altijd heeft gedaan. Maar zo werkt dat niet. Want als wij met z'n allen dan gaan kijken ernaar, dan merken we met z'n allen dat we daardoor altijd achter zijn gebleven. Omdat wij constant dingen doen als we het leuk vinden, hoe we willen. Lekker losbandig. Maar zo werkt het niet. En zo komen we nooit verder. Wil je verder komen in die maatschappij, dan moet je weer die maatschappij opbouwen. Dan is het noodzakelijk dat je die maatschappij gaat ordenen. Kijk, één groot verschil bijvoorbeeld. Dat wij hebben, doordat wij die... Kijk, hier hebben we die politieke partijen. Wat hebben we bij dit nieuwe regeerstelsel gedaan? Dat gedoe, die zware druk van de politiek op die maatschappij, hebben we gereduceerd naar een aanvaardbaar niveau. Waar politiek niet zo desastreus is meer. Geen geweldige invloed meer kan uitoefenen op het land, op het volk. Wat hebben we gedaan? Die huidige DNA, wat we nu hebben, hebben we gemaakt een politiek college. Want politiek moet je ook niet wegcijferen hoor. Je hebt ze ook nodig voor buitenlandse relaties, buitenlandse verstandhoudingen, buitenlandse business doen. Heb je politiek ook nodig. Dus je moet ze niet wegcijferen, maar je moet zorgen dat zij geen zware last meer voor die maatschappij zijn. Wat hebben wij gedaan? Zij vallen rechtstreeks, het politieke college valt rechtstreeks onder de regering. Waarom hebben we dat gedaan? Zodat wij kunnen controleren wat die vogels hier zitten uit te spoken. Want politici zijn belangenbehartigers. Politici lossen geen problemen op. Politici zijn belangenbehartigers. En om te voorkomen dat wat we nu hebben in Suriname, dat de onderwereld 80% van de economie beheerst, moeten we absoluut niet meer hebben. Dus ze moeten constant gecontroleerd worden. En de leden van het politiek college, want in dit huidige regeerstelsel en het huidige kiesstelsel hebben wij een maximum ingesteld van 5 politieke partijen. Zo'n klein land heeft echt geen 17 partijen nodig. 5 partijen is genoeg. Waardoor in dit college er ook maar 5 leden plaatsnemen. En die 5 leden worden door die politieke partijen voor 80% betaald. De overheid past 20% bij. Om het salaris tot 100% te maken. Waarom hebben we dat gedaan? 1. De begroting wordt ontlast van die zware druk van dit soort mensen die eigenlijk geen productie leveren. Dan kan je liever betalen aan mensen die productie leveren. Kan je ze liever betalen, dan heb je tenminste wat aan. En dan krijg je daar een resultaat uit. Deze vogels krijg je totaal geen resultaat. We zien het nu toch? 130.000 krijgen ze, toch? En gewoon zeggen ze tekenen de processielijst niet. Want ze willen druk uitoefenen op die coalitie. En een andere idioot uit die coalitie kan gewoon niet opdagen. Ze kunnen hem nergens vinden. Maar je krijgt wel 130.000 aan het eind van de maand. Zie je dat deze gasten totaal geen productie leveren aan die maatschappij? Waarom zullen ze dan betalen? Hoe zitten ze dan te betalen om ons te belasteren, om ons armer te maken? Dat geld kunnen we beter gebruiken om productie op gang te helpen. En om deze mannen van die verdedigingsmacht, we hebben een nieuw instituut ingebracht in het nieuwe regeerstelsel, verdedigingsmacht. Daar valt het leger en de politie onder.
dan kunnen we toch dat geld dat wij aan deze nutteloze figuren spenderen, toch liever aan hun spenderen, want zij moeten ons verdedigen. Zij moeten zorgen dat ons land soeverein blijft. En dat er een orde is in die maatschappij. Dus waarom gaan we geld aan mensen uitgeven die niets leveren? Dan geven we toch liever aan hun. Dus daar zijn we bezig op een structurele manier de maatschappij op te bouwen. We gaan verder, want dit is heel ingewikkeld. Ik denk dat we meerdere interviews nodig hebben. Wil ik het echt uitgebreid uitleggen aan het volk. Omdat het is een regeerstelsel is niet een Pichipree of een Tom en Jerry of een Satranet Fatu. Nee, een regeerstelsel is bindend voor de ontwikkeling van een land. Dus het is super belangrijk. Daarom kan je niet eventjes vluchtig met even een kleine uitleg alles echt diepgaand uitleggen. Snap je? Kijk, want wij werken bijvoorbeeld, als je dus kijkt naar de huidige systemen, toch? Het huidige kiesstelsel en het huidige regeerstelsel, dan merk je dat het eigenlijk een handhaving is van het verdeel- en heerssysteem. Dat is het eigenlijk, meer is het niet. Dat kiesstelsel dat we nu hebben en het regeerstelsel is in feite handhaving van het verdeel- en heerssysteem. Dat door die vroegere kolonisator was ontworpen en ingevoerd. En de grootste meesters die dat heel onderdanig doorvoerden voor die kolonisator, waren die Bijiberen en die kleine Sofutuan daar op Oranje of Onafhankelijkheidsplein. En wat denk je? Kregen nog een standbeeld ook hoor, om Suriname te vernietigen hoor. Hebben ze nog een standbeeld gekregen als dank, hè? Want die jongens zijn zo geweldig. Maar ze hebben ons wel de afgrond in geholpen, die twee ellendelingen. Toch? Dus ja, we zijn met een heel ander systeem bezig hoor. Want wat zie je? Doordat, als je dus die huidige systemen bekijkt, hè, dan consolideren ze eigenlijk dat verdeel- en heersysteem. Waardoor wij in Suriname lijken op een gast in ons eigen land. Maar we willen wel eenheid vormen. We willen wel groeien tot een volk. Maar we zijn gasten in ons eigen land. Hoe dan? Ik begrijp sommige stellingen van mensen niet hoor. En het vervelende is, die stellingen worden niet geponeerd door ongeschoolde mensen. Nee, van de ADEC Universiteit, doctorandus, dokter, professor. Die komen met dit soort onzinnige stellingen. Dan vraag ik mij af wat ze daar op die universiteit leren. Maar dat is het probleem ook, meneer Fraser. School, min of tenminste, zit te komen met heel wat problemen. Zuiver. Dus het kan ook daaraan liggen. Zie je nou? En wat zie je? Constant wordt ons onderwijs vernietigd. Alleen om het volk onontwikkeld te houden. Om ze te kunnen manipuleren. En om dit regeerstelsel en het kiesstelsel te kunnen consolideren. Dus amtanso. Imtaan dong wan amtanso. Weet je? En dat is desastreus voor Suriname. Terwijl we zo'n rijk land zijn hoor. We hoeven niet te pinaren. Suriname hoeft niet te pinaren. Als we op een slimme en eerlijke manier dit land besturen. Daarom hebben wij dit nieuw stelsel ontworpen. Zodat we, als we dit invoeren, we gegarandeerd zijn van een ordelijke, eerlijke en voor iedereen welvarende maatschappij. Daarom werkt dit systeem ook met een, wat wij noemen, een welvaartspyramide. Waarbij je ziet dat we autoriteiten, niet alle autoriteiten zijn hier getekend hoor. Maar, want je hebt een verkiezingsautoriteit bijvoorbeeld, die is niet hierin getekend. Maar er zijn meerdere autoriteiten. Waarom werken we met deze welvaartspyramide? Omdat je dan het aantal ministeries terug kan brengen. We hebben het gebracht tot 7 stuks ministeries maar. Meer hebben we niet nodig. Omdat het beter controleerbaar is, die autoriteiten. 1.
2, effectiever werkt. Die politiek gedoe niet eromheen. De mensen moeten doen waarvoor ze aangesteld zijn. Ja? Een wegenautoriteit. OWV kan je opdoeken. In feite. Als je die wegenautoriteit hebt. Die moet zorgen landelijk dat alle wegen optimaal in conditie gehouden worden. Klaar. Wat krijg je bij OWV? Allerlei Tom en Jerry spelletje. Een minister staat zelf te vertellen dat hij het volk gaat zitten straffen om ze te laten verzuipen. Hij gaat niks doen aan die goden. Zit een minister die gekozen is, zit dat aan het volk te vertellen. Dus jij kiest dat kreng om jou te pinaren. Waar zijn we mee bezig in dit land, vraag ik mij. Ze worden nu ook dik betaald. En nu is hij geen minister meer. Tot zijn dood wordt hij betaald. En hij krijgt privileges waar je van rilt. Die man krijgt hoe noemen ze het? Geen diamant, platinum ziekenfondskaart. Zijn hele gezin, niet hij alleen, hele gezin. Platinum ziekenfondskaart, alle kosten worden gedekt. Eerste klas ligt die man. En de kosten worden dus gedekt door ons. En de kosten worden gedekt door het volk die jij hebt zitten vertellen dat je ze gaat laten pinaren. Zie hoe idioot dit stelsel is dat we hebben. Het is ongelooflijk. En we sudderen jaar in jaar uit zo verder met dit systeem. Maar eens moet de bijlen erin gehakt worden. Van jongens hier tot hier, dan stop. Dan gaan we een nieuw systeem. Want we zien dat dit systeem alleen ons ondergang is. Ze zitten wel constant zichzelf ook nog. Want ze zijn niet gek. Na hun ambtsperiode worden ze aan de hand van hun honorarium, salaris, worden ze betaald verder tot hun dood. Dus wat doen ze? Zodra ze komen zitten aan de macht zijn, verhogen ze hun salaris. Aha, zodat na hun ambtsperiode het percentage dat ze uitbetaald krijgen ook veel hoger ligt. Nou krijgt die president 400.000. Die vicepresident 300.000. Is dat wat we moeten hebben? En het volk kan niet eens een brood kopen. Het volk kan niet eens naar het ziekenhuis gaan en ze medicijnen krijgen. Moeten we dat echt hebben? Code eerlijk. Als wij van oordeel zijn dat we dit leven moeten hebben, dan dat is zo. Maar meneer Fraser, misschien dat voor u keer kies Madina politiek gedoe. We zien ook de heer Steven Rijmen. Hij is ook een pastor, misschien kunnen we ook iets goed van hem verwachten. Die andere, die Awasami Senkaba, ja, is ook een pastor. Ja. Of voorganger van. De Mijkan is er wel eens het geweldigheid. Want Rijmen is er wel apostel. De jongen die best door Jezus. Als hij kan is er even. Is dat niet toch? Amerika is een apostel, want hij is een pastor. Is dat niet toch? Ik zeg even Euroko. Look if we negro in aan. Look hoe. Kan ik aan tribons negro in aan. Falisi. Toch? Vraag hem als hij werkt. Vraag hem. Hij werkt niet. En nou is het nog leuker. Behalve een collecte van je krijgt hij ook 130.000 nou erbij. Dus aboy precies man. Aboy een breedje. En dan ga jij verwachten van zo'n figuur dat hij jou gaat dienen. Ik hoor dit eerlijk, jongen. We houden onszelf voor de gek in dit land. Wil je, mijn stelling hoor, mijn inzicht, wil je een land echt als een president dienen, dan behoor je je salaris in te leveren. Doneer je salaris aan weeskinderen bijvoorbeeld. Die hebben niemand die voor ze zorgt. Weeskinderen, doneer je salaris daar. Toon het volk dat je dient. Dat je meeleeft in hun ellende, in hun pinari. Maar dat doe je niet. Nee, je zit jezelf vet te mesten. En het volk mag vertellen, het komt goed hoor, het komt goed. Zes pengelting, hè. Abi je weer een beest, dat best door tegen is, maar wees gerust. Alles komt terecht. En dit hebben we niks komt terecht. Je begrijpt me? Dus, hoe kan je een land opbouwen wanneer jij als eerste burger wordt je beschouwd? Nu is het moeder des moeders land of vaderland. Of, ik weet niet wat voor flauwekul ze allemaal vertellen. Maar goed, het was het vader des vaderlands. Nu is het moeder des moeders land. Is dat niet toch?
Maar je bent eerste burger. Jij behoort het eerste voorbeeld te geven. Zodat het hele volk naar jou kan opkijken. Jij behoort die dienende factor te zijn in die maatschappij. Maar dat ben je niet. Want je krijgt platinum ziekenfondskaart, je krijgt 400.000, je krijgt een auto met lijfwachten. Als het meerdere auto's met lijfwachten, je rekeningen worden betaald voor alles en nog wat. Dan hoe ben jij het voorbeeldfiguur voor die maatschappij? Hoe ben jij de eerste burger, de dienende eerste burger? Misschien spreek ik een andere taal of kom ik van een te lage school of zo om het te begrijpen hoor. Maar volgens mij moet je dat zijn. Maar vele mensen zeggen dat president van Suriname, Prof. Simons, in our umas ma apwa ati, dus imang rule akondre moro boos. Ja. Ik weet niet als de voorgaande presidenten die goed hebben gedaan, maar ze zeggen dat mevrouw Simons het wel beter zal doen als vrouw. Als vrouw. Want het accent wordt zo zwaar gelegd op dat vrouw zijn van haar. Maar wat de mensen niet begrijpen, is hoe meer je er in die positie brengt door er op te hemelen als te zijn een vrouw, zet je nog meer last op haar schouders juist. Je oefent een druk op haar uit. Tap nanga asani. Dat vrouwelijke president gedoet tap nanging. Je pina apoti vrouw. Je doet er geen goed. Wat laten we je zeggen? Als zet je een vrouw, als zet je een man, als zet je een dogla, weet je, man, vrouw in één, is dat een soort modelman toch? Als zet je dus een dogla, is dat al wie je zet, al bel je Jezus laat hij komen, het gaat niet helpen, want niet de mensen moet je vervangen. Het systeem moet je vervangen. Maar en die pitak die we ook kinky als systeem. Ja, ook kinky voor moro. Ja man, ja dus als systeem moet kinky, want nou, toen ze controle de tapa vervoeren. Dus kijk als systeem dat ook kan voeren moro vrij. Begrijp je? Daarom merk je dat in dit systeem, wat in dit nieuwe regeerstelsel, dat de centrale bank een autonome factor is. Hij is totaal, de centrale bank is losgekoppeld van elke vorm van politiek. Elke inmenging van politiek. En we hebben een andere governor nodig. Die het een beetje beter doet dan wat we nu meemaken. Ja? Je ziet dat we dus de instanties en de instituten zodanig opengegooid hebben, verspreid hebben, waar ze eigenlijk thuis horen. Want nu zie je dat alles in elkaar verweven is. Niemand weet meer waar ze thuis horen. Allemaal verweven. Maar dan krijg je een chaotische maatschappij. En een chaotische maatschappij kan nooit vooruitgang brengen. Anno bestand, alleen ordening kan vooruitgang brengen. Zodat je zuiver weet van X doet dat, Y doet dat, Z doet dat. Dat je het weet. Dan heb je die ordening en dan kan je ook die controle gaan uitoefenen. Zodat die centrale bank ook goed gecontroleerd kan worden door het college van die staatsfinanciën. In dit nieuwe regeerstelsel, wat we heden ten dagen meemaken, is dat de regering geld uitgeeft. De regering mag absoluut geen koopprocent uitgeven, want de regering is een faciliterend orgaan. Als de regering vindt dat zij projecten moeten doen, behoren ze die projecten in te dienen bij het college van de wetgeving. Dat college gaat het bestuderen. En als het college zegt, dit is echt belangrijk, dan stuurt hij het door naar het college van staatsfinanciën. Waardoor het college van staatsfinanciën, die met de centrale bank in contact staat, samen kan bekijken, hebben we het kapitaal om zoiets te kunnen doen? Ja, oké, dan gaan we het allokeren. Zo werkt dit nieuw systeem. Waardoor er constant controle is, constant.
En niemand meer in een verwevenheid zit met een ander. Vanwege politieke inzichten. Nee, dit is puur werken. Als de centrale bank zegt van luister nou, eten is leuk, maar ik heb dat geld niet om zo'n project van deze jongens die ze willen gaan doen uit te voeren, dan zegt hij tegen het college van staatsfinanciën, hey, meld die boys hoor, want dat wordt even op een ander moment zullen doen. Want de kosten die we nu hebben zijn zodanig hoog dat wij geen geld kunnen vrijmaken. Wat zie je nu gebeuren? Waar is Jennifer, die vrouw Simons, nu mee geconfronteerd? En niet zij alleen, elke regering die aantreedt, wordt gecontroleerd met schulden van de vorige regering die niet betaald zijn. Ik ga je een voorbeeld geven. Ik ben zelf een ondernemer. Als 44 jaar al. Ja, sinds 1981 ben ik een ondernemer. Oké? Ik werk niet voor de overheid. Geen enkel project van de overheid schrijf ik in. Omdat het mij in de jaren 80 een paar keer is overkomen. Ik ben bijna in de gevangenis beland om mijn eigen geld. Want ik heb die directeur van Volkshuisvesting bijna doodgeslagen. Bedreigd als je nu die check niet tekent bij een lijk. En toen is die check getekend, toen heb ik mijn geld wel gehad, maar ik moest wel naar het politiebureau voor bedreiging. En toen heb ik alle contracten gescheurd die ik had met de overheid. Nooit meer overheid. Desnoods draait mijn bedrijf niet geweldig, blijf op een laag pitje, maar geen overheidsprojecten. Wat zie je bij die ellendige overheid namelijk? Ze weten van tevoren dat het geld er niet is om projecten uit te voeren. Maar gewoon uit populariteit, dan roepen ze stel aannemers, babam, we gaan zo'n project doen hoor. Maar jij moet het beginnen voor te financieren. Dat eist die overheid van je. Je moet het voorfinancieren. En wanneer het project af is gelopen, declareer je. En dan krijg je je geld. Maar je krijgt je geld niet. Nee, je krijgt een reçu van de overheid. Een reçu. En dan mag je je benen uit je lijf gaan lopen. En allerlei omkooppraktijken gaan doen. Om aan jouw geld te komen. Jouw geld. En tegen die tijd dat je je geld uiteindelijk hebt ontvangen, is het geld zodanig gedevalueerd dat er geen moer meer waard is. Zie je hoe de overheid het bedrijfsleven kapot maakt? Door dit soort ellendige spelletjes die ze spelen. En dit systeem voorkomt dat. Daarom heb ik je zo net aangegeven, als de regering beslist, neem maar een woningbouwproject wil gaan doen. De regering zegt van jongens, luister, we willen goedkope, maar duurzame woningen gaan maken voor de minder bedeelden. Zodat iedereen een goed onderkomen heeft. Oké, de regering ontwerpt het. Neemt architecten in de hand. Oké, die tekenen het, maken, ontwerpen goedkope woningen. Prefab bijvoorbeeld, woningen. Oké. En er wordt een begroting gemaakt. Zeg van 1 miljard. Ja, 1 miljard. Wordt er een begroting gemaakt. Dan kan die regering geen opdracht geven of inschrijvingen houden onder aannemers om het project te gaan uitvoeren op basis van hun eigen voorfinanciering. Nee, in dit systeem gaat de regering het project indienen. En de nationale wetgeving, die gaat het beoordelen, is dit project wel degelijk voor een duurzame ontwikkeling van Suriname? Ja, dan stuurt hij het naar het college van staatsfinanciën. Die gaat overleggen met de centrale bank en de rekenkamer en de belastingdienst, die gaan daar ook hun zegje over doen. Is het wel veroorloofd? Is het goedgekeurd? Gaat het naar de centrale bank om te kijken als die middelen wel degelijk vrijgemaakt kunnen worden om dat project te financieren. Zegt de centrale bank van sorry, maar die 1 miljard heb ik niet, want er zijn dit en dit en dit en dit en dit soort lasten. Dus we hebben dat kapitaal niet klaar liggen. Dan
wordt het teruggestuurd naar die regering. Zodat die regering geen populistische handelingen kan gaan zitten plegen van wij gaan geweldige woning bouwen. Terwijl maar sapta kamorino de. Dat kan volgens dit stelsel niet meer. Want de regering wordt direct gecontroleerd en de regering heeft geen toegang meer volgens dit systeem tot financiële middelen. De regering is alleen faciliterend. De regering doet inschrijvingen, noem maar op. Ja? En dan wordt het, dus ze faciliteren. En dan wordt het gestuurd naar de hogere organen. Zodat zij geen koopprocent meer in handen hebben. Want vervoeren naar de mafene uit. Van jongens hebben dit Bouterse was begonnen ineens zo uit het niks met een geheime rekening. Terwijl er geen enkele wetgeving voor bestaat, geen enkele controle op uitgeoefend kan worden. Niemand weet welk kapitaal van waar op die rekening wordt gestort, waarvoor die rekening wordt gebruikt. Maar hij heeft ineens privé, heeft geheime rekening. Die andere die na hem is gekomen, die andere ellendeling, toch? Hoe die vogel weer? Chan. Ja? Die denkt van, aha! Jij kan het. Het volk heeft je niet in elkaar geslagen. Dus dan kan ik het ook. Chan heeft ook geheime rekening ineens opgezet. Niemand verklaart waar die middelen vandaan komen, wat er met die rekening gedaan gaat worden. Niemand weet iets. Het is geheim. Hoe kan een rekening in een democratisch land van een president geheim zijn? Een democratisch land hoor. Dan heeft de president een geheime rekening. Hoe democratisch dan? Je behoort toch verantwoording af te leggen. Maar misschien, dat zei ik toch, misschien ben ik van een andere planeet. Of kan ik nog gas lang gaan. Ik word ook niet geweldig hoor. Dus misschien snap ik het niet. Maar, dat don't worry. Meneer Fraser, ik heb ook een vraag. Als stelsel het is goed. Ik heb naar u geluisterd. Je kan inderdaad corruptie bestrijden. Maar, als sana fayocharing komt in een werkelijkheid. Want gelooft u me, als u dit nu gaat proberen om uit te voeren, ja, het systeem te veranderen, wordt u wel zeker tegengewerkt. 100%. Maar daarom, het belangrijk, waarom heb ik het nog voor de derde keer uitgebeeld? Want weet je, mensen die slecht ontwikkeld zijn, die zijn visueel ingesteld. Dat wil zeggen, als je ze alleen maar op papier alleen maar uitlegt, begrijpen ze niet. Ze moeten het zien. Ja. Vandaar dat ik het dus ook uitleg en beeldwerk mee heb genomen. Zodat ze dus het hele systeem kunnen meekijken. En daarom leg ik ze ook stap voor stap uit hoe dat systeem werkt. Zodat ze dus kunnen gaan begrijpen, want wat is het? Dit nieuwe stelsel en het nieuwe kiesstelsel moeten we de grondwet vernieuwen. En om dat te kunnen doen, moet het volk daarvoor kiezen. Middels een referendum. Dus wat ik nou doe, de uitleg die ik geef, is om het volk zo ver te krijgen dat zij ermee gaan instemmen om die referendum te eisen. Want de politiek, dat politiek kartel dat we in Suriname hebben, en dat onderwereldkartel dat we hebben, die zullen absoluut tegenwerken. En omdat ook de gewapende machten in Suriname onderhevig zijn aan omkoperijen en inkapseling van die onderwereld, dan begrijp je dat ook we niet kunnen rekenen op die gewapende machten. Dus vinden we nooit een ingang om dit te kunnen implementeren. En ook als het volk een referendum opeist, ja, worden ze zeker neergekramd met die geweldige teams. En dat bedoel ik. Dus, we zagen ze net toch op straat. Ja. Een of ander geweldig panzervoertuig rijden van DNV, de Directoraat Nationale Veiligheid. Een of ander panzervoertuig zagen we met z'n tweeën zo net. En ik zag dat voor het eerst. En ik heb het voor het eerst gezien, dat voertuig. Is dat toch? Oké. Dus
Daarmee zal het volk dan geconfronteerd worden met zulke soort figuren, ja, die absoluut het volk gaan proberen te onderdrukken om de huidige systemen, de zittende partijen, toch, te consolideren. Ze gaan nooit en nimmer meewerken hieraan, aan dit nieuwe stelsel, want het is hun einde dan. En het, logischerwijs, niemand zal dat toch willen, dus ze gaan weerstand bieden. Maar pas wanneer we de manschappen van het Nationaal Leger en de politie hebben kunnen overtuigen dat het ook hun betreft. Want zij zijn ook burgers van dit land. Ze hebben kinderen, ouders, noem maar op. Ze zijn ook in die maatschappij betrokken. Dus als wij hun kunnen overtuigen dat ze niet de wapens tegen ons moeten opnemen, maar met ons vechten tegen het systeem, dan hebben we absoluut de kans van slagen. Want dan kunnen zij het volk beschermen tegen die onderwereld en tegen die politiek kartel. Ja? Zodat de weerstand die van hun daar uitkomt onderdrukt kan worden. Oké. Meneer Vreese, natuurlijk, het is een heel mooi systeem dat u hier heeft ontworpen. Ook vanuit Vrij Suriname. We hopen natuurlijk dat, we gaan nog even wachten, het is het begin van deze nieuwe regering. Ja. We zullen nog even wachten, want natuurlijk, iedereen maakt fouten. Ja. En we hopen wel dat het goed komt met Suriname. Ja, maar dat hopen we elke keer. Elke keer. En we wachten elke keer. En iedereen zegt ja, maar het is een proces. Toen heb ik ook klaar aan het proces. Dan begin je baba aan het tak voorzitten. Nou, wakti mek todo no aptere. En nou, wakti mek krabu no abi ede. We moeten dat gaan begrijpen. Wachten en hopen en bidden. Het maakt ons alleen armer. Iedere regeerperiode wordt Suriname steeds armer. Dan wanneer gaan we echt ingrijpen, radicaal ingrijpen? In plaats van onszelf te zitten sussen met, laten we hopen dat ze het beter gaan doen. Je bent bezig jezelf te sussen in slaap. Je korkorju je. Om het op zijn Surinaams te zeggen. Ik hoop dat die chocolate boys in het buitenland ook kunnen volgen. Grapje hoor, en grapje. Of al elkaar denk, bounty. Ik hoop dat ze het ook kunnen volgen. Maar goed, maar serieus, pas dan kunnen wij het invoeren. Want dan kunnen we elke weerstand elimineren. Als wij die gewapende machten aan ons zijde hebben om ons te beschermen, dan kunnen we ze allemaal platleggen, kunnen we het referendum doorvoeren en dan kunnen we de nieuwe grondwet gaan samenstellen en invoeren. Want deze huidige grondwet was eigenlijk een tijdelijke grondwet. De jongelui nu weten het niet eens. Maar het was bedoeld als een tijdelijke grondwet hoor. Maar van tijdelijk is het permanent geworden. En heden ten dagen, als je die jongelui vraagt, weten ze bij God niet dat dat ding tijdelijk was hoor. Een of ander franja soort grondwet. En tot op heden werken we ermee. En vernietigen die maatschappij verder ermee. Dus we hebben een gedegen nieuwe grondwet nodig. Die elke burger beschermt, elke burger gelijkwaardig voorspoed biedt. En elke burger garandeert van een ordelijk stelsel. Zodat iedereen weet waar hij aan toe is. Ik ga je een mooi voorbeeld geven. Je hebt mensen met Surinamers in het buitenland. Toch? Wanneer ze naar Suriname komen en ze willen hier verblijven, hebben ze een PSA-kaart nodig. Als jij die Leidersweg hoort, om een PSA aan te vragen, het haalt elke motivatie uit je lichaam. En je portemonnee wordt steeds lichter. En via om met money, die instantie die zit daar, die zit, is al met money bij.
En je loopt je voeten uit je lijf. Want je wordt van het kastje naar de muur gestuurd. Door al die instanties. Soms doen ze het niet eens opzettelijk, die instanties. Ze weten gewoon niet eens wat ze moeten doen. Zo chaotisch is die maatschappij nu. Op basis van diezelfde ellendige grondwet. Snap je? Dus, maar ik wil graag, weet je, ik denk dat we steeds, dat we nog meer interviews zullen moeten doen. Om dit steeds systematisch, weet je, dus iedere keer een kleine portie, zodat het begrijpelijk blijft. Hè? Want als je het in één keer groot gaat uitleggen, dan raken de mensen verdwaald in het bos. Toch? Want we hebben veel bossen in Suriname, 93%, dus daar raken ze snel verdwaald, weet je. Dus ik denk dat we het in kleine, hapklare porties moeten doen. Toch? Vandaag heb ik al een beetje uitgelegd hoe de top werkt. Het controlerend systeem. Dat dit stelsel in zich draagt. Toch? En dat die regering constant, middels het functioneringsinstituut, verantwoordelijk is aan het volk van Suriname. Dus dan beginnen we al te begrijpen hoe geordend die maatschappij in elkaar zit. Waar we naartoe gaan. En ik denk dat we het in hapklare brokken, bij een ander interview, misschien 1 of 2 interviews, het helemaal uitgelegd kunnen krijgen. Dat het volk het helemaal gaat begrijpen. Snap je? Maar het hangt ook vanaf. Hè. Kijk, want wanneer we zo'n interview doen, hè, is het ook belangrijk om die feedback van het volk te krijgen. Dus ik let ook op die commentaren hoor, die gegeven worden. Toch? En je hebt altijd van die figuren ertussen die je allerlei nonsens naar je kop geslingerd geven. Weet je wel? Een of ander idioot had me ook een keer bij een van die interviews ook een commentaar gegeven. Dat ik denk van waarom jongen, waarom doe je dat? Is het echt nodig? Moet je me zo beledigen? En de grond inboren? Is het echt nodig? If je dan niks zegt, doe luko aan trasani, no? Dan een luko aan interview. Als je je ergert of weet ik veel. Maar je hoeft me toch niet zo te beledigen. Ik beledig jou ook niet. Weet je, ik behandel je met respect. En niet eens dat kunnen we opbrengen tegenover ons medemens. Begrijp je hoe we geordend moeten worden? Want dat is ook een onderdeel van ordening hoor. Respect. Zelfrespect. En respect naar derden toe. Naar anderen toe. Is ook een onderdeel van ordening. Maar als we zo lekker chaotisch zijn en denken dat we alles en iedereen de grond in kunnen boren en op de meest vrede manier kunnen bejegenen. Ja, ik bedoel, daar zijn we mee bezig. Ben je niet eens bezig een ander te vernietigen, maar uiteindelijk jezelf. Want jij komt ook niet verder in je mind. Je blijft dan op hetzelfde houdschoolniveau. Is dat weer toch? Dat zou ik maar zeggen. Is dat weer toch? Om het beleefd uit te drukken. Is dat weer, wat ik had dat anders willen zeggen. Maar laten we het beleefd houden. Is dat weer toch? Dat gebeurt er. Wat ga je nu krijgen bijvoorbeeld, als we kijken naar die regering die we nu hebben zitten. Wat zijn ze alleen maar mee bezig? Een week lang, meet and greet. Ze gaan naar allerlei instanties. Weet je dat die president naar haar eigen directoraat is gegaan om kennis te maken? Met haar eigen directoraat. Ja, kijk maar op Facebook. Dat is uitgebreid behandeld. Dit met haar eigen directoraat, haar eigen directie, is ze kennis gaan maken. Ik weet het niet hoor. Misschien kan ik me vervelen. Maar goed, maar volgens mij is dat desmaar. Dat is maar niet dat, ik kan toch reviewen. Is dat maar goed. Oké, maar dus ze zijn de hele week bezig met meet and greet. En wanneer ze gaan naar alle andere instanties, moet je naar die beloftes luisteren. Jongen. Je zou denken dat we morgenochtend een waar paradijs worden. Morgenochtend. Kunnen we zeggen dat dus Eldorado nog steeds... Ik zeg je. De hele wereld gaat naar Suriname komen, want wij worden als paradijs. Je zegt niet toch? Als je naar hen luistert. Maar GE heeft nog gezegd dat ze hun salaris terug gaan draaien. GE heeft gezegd dat ze hun salaris aan arme kinderen gaan doneren. GE heeft gezegd dat die ellendige parlementariërs niet zoveel geld moeten verdienen. In feite moeten die parlementariërs, vind ik hoor, door die politieke partijen zelf
betaald worden, want ze worden door hun voorgedragen. Dus ik weet het niet, ik denk niet dat de overheid zo zwaar die lasten moet dragen. Ik denk dat die lasten gecombineerd moeten worden gedragen, als wat in dit nieuw stelsel wij hebben ingevoerd. Dit politiek college, dat de leden van die politieke partijen 80% betalen van hun salaris en de overheid maar 20%. Ja. En dan ga je een andere ballgame zien. Dan ga je zien dat ze niet zoveel geld gaan verdienen, want die politieke partijen willen dat niet opdraaien, willen het niet daarvoor opdraaien. Toch? Het is lekker makkelijk, toch? Winti wai lati pai. En dat systeem in Suriname, toch? Winti wai lati pai. Dat is lekker makkelijk. En dan eisen we maar, we eisen. We hebben geen moer, maar we eisen, weet je. En dat moet een keer een eind aankomen. Maar goed. En meneer Vreese, Winti wai lati pai, daarmee wil ik ook deze interview afsluiten. Vaak intussen lati pai ook ba, meneer Vreese? Koopkrachtversterking. Koopkrachtversterking. Ja, toch, want ongranis mij kiezen koopkrachtversterking. Ja, toch. Ik heb begrepen dat dadelijk de gedetineerden is voor actie koopkrachtversterking. Want ze komen nu uit. Hey, maar dan gaan we in een volgende interview gaan we dat echt behandelen, want het is een heel serieus ding. Ik heb er nu even een grapje over gemaakt. Ja. Maar ik ga het heel serieus uitleggen bij een ander interview. Wat die ellende van gedetineerden is op die maatschappij. Ik ga het echt gedetailleerd uitleggen. Met cijfers, dat we ook kunnen zien wat de kosten zijn. En dat we ook het risico lopen dat ik dadelijk denk voor beste actie koopkrachtversterking. Goed. Meneer Vreese, dank u wel. En we zien u bij de volgende interview. Ook de kijkers van Kulturu TV en de luisteraars wil ik natuurlijk danken voor het kijken. En we zien meneer Vreese bij de volgende. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Prophetessa Productions. I don't know you, what the fuck you won't say to me. I'm telling you, don't play with me. You'll get body on the ground, it's okay with me. I make examples so niggas don't play with me. You'll get I make the bed rock like I'm on a yacht. Shit, citation, ting quick, lick my cockpit. Times money, check my tourbillon movement. I'm rich, bitch. I say move, you get the move.
Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land. Maar we doen wat we onheilig staan. Mr.